Voor mij is Zuid-Limburg al een puntje van Frankrijk, maar vandaag even niet. Het komt met bakken de lucht uit. Maar daar hebben we dit jaar dan ook lang op moeten wachten. We gaan naar de meest innovatieve stallen hier in Limburg bij de familie Rompelberg met een heuse design melkrobot. Goedemorgen Rompelberg koeien. Hi. Design kleuren aan de muur. Ik ga even op zoek naar Tilla. Gaan we hier naar beneden. Wauw, echt. Nou, dit heb ik nog nooit gezien. Goedemorgen, Tilla, José. Hallo. Hi. Hoi. Jeetje, Mina. Ja. Dit is echt uniek, hè? Nou, uniek is het niet, wel bijzonder. Zo op zich. Hoeveel van dit soort stallen zijn er in Limburg? Wow. Ja, van deze volgens mij nog eentje. En maar draaimelkstallen zijn er wel misschien 10 of zo. En al die kleurtjes op de muren, wie heeft dat bedacht? Dat heb ik zelf bedacht. Is ook nog een creatieve boer. Ja, dat zeggen ze soms. Een unieke stal, maar wat volgens mij, in ieder geval voor mij ook uniek is, is dat jouw vrouw de koeien melkt, iedere dag. Ja, 5 dagen in de week. En af en toe in het weekend. En waarom doet ze dat? Dat is haar werk, dat doet ze graag. En, zeg maar, dat is haar vaste taak, dat heeft ze altijd graag gedaan. En dan moet je eigenlijk ook niet aankomen. Nee hè? Nee. En ze wil ook niks zeggen. Nee, maar ze is heel druk bezig nu. Oké, dan laten we er. Want ja, je kunt, dit is ook geen spelletje. Ik bedoel, het Nee, gaat dat is op gewoon- ritme, op tempo, dan kun je niet zomaar even onderbreken. Hè? Nee, dat heeft ze liever niet. Hoe lang ben je hier dan mee bezig? Nou, op dit moment zo 1,5 uur tot 1 uur en 3 kwartier puur melken per keer. En dan wordt de hele stal schoongespoten. Ja, dan wordt hij weer helemaal schoongemaakt en vanavond beginnen we weer overnieuw. Nog een keer melken vanavond. Ja. Ik zag net 1700 liter al. Ja. Hoeveel koeien hebben jullie? We melken nu 200 koeien, gaan door de stal ongeveer. Dus totaal En hoeveel 250. liter geven die dan? We komen nu ongeveer op 6000 liter per dag. Aan deze kant koppelt Tilla ze zeg maar vast. Ja. En dan gaat het vol automatisch? Dan gaat het vol automatisch. Dan op het moment dat het, zeg maar, het apparaat aan de koe komt, dan neemt de computer eigenlijk alles over en dan moet hij constant meten en constant registreren. En dan, hij meet de melksnelheid, hij meet de melkkwaliteit. En op een gegeven moment, zeg maar, als die koe weer bijna leeg is, dan geeft ze gewoon minder melk. Dan rekent hij en dan pakt hij het automatisch af. Dus Maar het is, hoe rekent hij dan melkkkwaliteit? Ik bedoel, wat Ja, versta dat is- je daar dan onder? nou, hij kan de dikte met elektronica kan hij de dikte van de melk meten. En die dikte wordt er weer omgerekend en dan kun je kwaliteit aan meten. Onder andere een gedeelte van de kwaliteit. Hierna gaan de koeien naar stal of gaan ze naar de wei? Hoe werkt dat? Nee, bij ons gaan ze naar de stal weer en gaan ze weer vreten. Die zijn hier geboren, een paar 100 meter verderop, toch? Ja. Jullie vader had een gemengd bedrijf. Ja, wat dan? Mijn ouders hadden een gemengd bedrijf. Mijn moeder niet vergeten. Ja? Ja, vind ik wel. Dat is zo. Er wordt altijd heel makkelijk overheen gegaan over de boerin. Maar er is een centrale plaats op de boerderij. Dat meen ik echt. Dus mijn ouders hadden hier een boerderij. En gemengd bedrijf bestond uit? Koeien, Koeien. varkens, hoogstamfruit, dat was heel belangrijk hier in dit gebied. Ik heb wel eens horen zeggen dat de boeren in het zuiden van Limburg luier zijn omdat de grond zo goed is. Klopt precies. Dat klopt precies. Klopt precies, ja. Ik heb ooit onderzoek gedaan tijdens mijn studie. En er was een boekje, de resultaten van de bedrijven door Limburg. En dan zag je gewoon dat op de zandgrond, waar van oorsprong niks groeit, de mensen harder werken dan op de lustgrond waar de historie in de grond zit. De grens is precies bij echt waar de grondsoort verandert. Ja, nee, maar dat is... En hoe zit dat met deze mannen? Nou, wij passen niet bij de grondsoort. Nou, gekje. Nee, dat is maar... Ja. Maar jullie komen wel uit een cultuur van gemengde bedrijven en dan specifiek de hoogstam. Dat is heel bijzonder. Dat is Je heel weet een stuk bijzonder. geschiedenis, Michel. Ja, we hebben altijd met fruit zijn we opgetrokken. Fruit was belangrijker op het bedrijf dan koeien.
Het is een vruchtbare grond. Als je een goed jaar had, had je een goede opbrengst. Had je de natuur niet mee, dan had je gewoon niks. En daarvoor had je je koeien. En daarvoor had je de koeien voor de rest van het jaar daarmee rond te komen. En de koeien was gewoon je De verzekering. basis, de verzekering. Verzekering voor het slecht jaar. Ja, jeetje. Nooit Ja, eens maar als je stilstaan. een goed jaar had, jongen nog, dan waren die waren rijk hoor. Het was zo, zeg maar, op de boerderij zeg maar, thuis, dan was het gewoon zo dat we nog 1 kist breed tot aan de voordeur hadden. En voor de rest stond het hele erf, alle stallen en alles stond vol. En de koeien konden ook niet eerder naar binnen, dat was soms pas half november, stonden ze gewoon buiten in de sneeuw. Omdat er gewoon in de stallen nog gewoon de kisten stonden met fruit. Dus eerst het fruit verwerken en dan de koeien. Hoeveel hectare hebben jullie hier? 70. En dan ook nog in België? Ja, ongeveer 80. Dat is waanzinnig veel. Ja, Waar gebruik je dat land in België voor dan? voor onze eigen voervoorziening, voor de koeien. Ja, dan heb je de kwaliteit onder controle. En geen gezeur met de prijs. Ja. Iedere keer op het najaar. Verleden hadden we gewoon die die onderhandelingen met boeren en die zijn we nu, die zijn ver weg. Met die lastige boeren, die prijsonderhandelingen met die Ja, lastige boeren. Ja, altijd. Collega's. Altijd. Collega's. Collega's, ja. Als wij lastig zijn, zijn hun ook lastig, zo moet je zien. Another day, another way for me to open up to you. Wat maakt dit voor jou nou zo extra mooi, dit Waalse land? Nou, ik heb altijd graag naar Frankrijk willen gaan. En ik wil dat eigenlijk nog wel graag, maar ik heb die droom eigenlijk moeten laten gaan. En als ik hier ben, voel ik, dit is gewoon een stukje Frankrijk. Ja. En het voldoet aan alle voorwaarden die ik zou willen hebben als ik een bedrijf in Frankrijk zou hebben gehad. Het is gewoon bovenste beste grond en dat vind ik van essentieel belang. Het is gewoon super kwaliteit grond en het landschap is zo mooi. Het is zo glooiend. En het heeft gewoon, ja, hoe moet ik dat Je zeggen? bent eigenlijk ook wel een beetje een Frans mannetje, hè? Ja, ik heb toch wel, ja, met name, mijn ouders hebben me de goede naam gegeven, denk ik. Maar ook de look. Ja, dat zeggen ze. Ja. Dat weet ik niet. Maar het heeft wel een beetje de grandeur. Heb je dan ook zo'n wit autootje? Ja, die hebben we ook. Alleen van het verkeerde merk. Maar elke Franse boer heeft zo'n wit bedrijfswagentje. You're chatting to me like we connect, but I don't even know if we're still friends. It's so confusing, understanding you is making me. Jij zei laatst tegen mij, je bezit de grond niet, je moet hem verzorgen. Grond moet je verzorgen, ja. Eigenlijk nog, ja ik zeg het eens, grond moet je nog beter verzorgen dan je vrouw, maar laat ze het niet horen. Nee, maar daar zijn we gewoon van afhankelijk. Hè. Ik bedoel, uiteindelijk zeg maar, brengt die grond jou je voer, die grond is de basis van alles. Uiteindelijk is het ook de grond de basis van ons leven. Zonder grond kunnen wij niet eten. Ik niet en jij ook niet. En dat maakt het wel bijzonder, dus die moet je echt voor wennen. Ben je gelukkig? Ja, wel. Ik ben zeker gelukkig als boer hier. En hier voel ik me op mijn best. Dit is mijn plek. Zeg maar van overal waar ik zit, als ik hier kom werken en ik ben hier met de trekker en ik kijk hier, dan voel ik mij gelukkig. Ja, hier ben ik gewoon graag. En dat heeft gewoon te maken met mijn gewas, met de grond, met het landschap. Het is eigenlijk zo'n plaatje en daar pas ik wel in, denk ik. Ja. Er zouden nog een paar dingen, een glaasje wijn of zo, misschien af en toe. Eentje? Nou, ja. Ja. Ja, eentje. Voor te beginnen dan. Voor te beginnen. Ja. En hier ligt en staat de toekomst. Ja, hier ligt en staat de toekomst. Daar moeten we het van hebben. Weer, binnen 2 jaar zowat. Hoeveel kalfjes hebben jullie dan op jaarbasis? Nou, op dit moment we hebben meer dan 200 kalveren, alles bij elkaar. Dus Maar jullie hoeven dus geen koeien dan te kopen, of doe je dat ook nog? nee, we kopen niet en daar hebben we wel onze reden voor, Ja? zeg maar vanwege de gezondheid. We kopen dus niks aan, gewoon om de gezondheidsstatus. We hebben een hele hoge gezondheidsstatus op ons bedrijf van onze koeien. En om dus gewoon geen vreemde koe en vreemde bacteriën en zo binnen te halen. Heerlijk. Ja, maar die eet je op hoor. Die eet je op. Hé, we gaan
Wij gaan eens heel even IJsden een beetje op zijn kop zetten. Ja, laten we dat doen. Mensen hebben altijd dat beeld over de boeren, dat moet zo ouderwets zijn en zo Ja. gezellig. En die vergeten helemaal dat er gewoon gigantische ondernemingen staan. Maar wij gaan De melk brengen. de melk brengen. Precies, dat doen we. Als ik het te vaak doe, werkt het ook niet meer, hè? Kom. Kom. Kom dan. Kom, we zijn er bijna, we zijn er bijna, maar nog niet. Kom. Het was een eindje lopen. Hé, maar we komen jullie de melk brengen. Kom maar, kom maar, kom maar.